AI is natuurlijk een onderwerp waar iedereen mee bezig is. Hè? Het is hip, het is trending, iedereen wil er wat mee. En er wordt ook nog heel veel gedacht dat AI alle problemen voor ons gaat oplossen. En dat is in dit geval zeker niet het geval. Dus je moet heel goed gaan kijken, wat is mijn business case en waar kan het ons nou daadwerkelijk gaan versterken. De Maastunnel is de oudste tunnel in Nederland en behoeft veel onderhoud. En dat onderhoud is noodzakelijk om de tunnel veilig te houden voor alle gebruikers. Niet alleen voor de autotunnel, maar ook voor fietsers en waar we vandaag in staan, ook voor voetgangers. Middels ons Vision-platform kan je dus van elke camera een AI-camera maken. En hier in de Maastunnel zijn we bezig met een project om meer inzicht te genereren in het gebruik van de tunnel. Wij doen een schatting. Er gaan zoveel vrachtwagens per dag doorheen in de tijd. En daardoor slijt de asfaltlaag in zoveel jaar. Maar is dat nou ook daadwerkelijk zo? Of zien wij een stijging in bijvoorbeeld het aantal vrachtwagens dat door die tunnel heen gaat? Waardoor onze tunnel dus eigenlijk sneller achteruit gaat. En we wellicht ons onderhoudsregime aan moeten passen, omdat we meer onderhoud uit zouden moeten voeren. De mensen hier in de tunnel merken in feite helemaal niets, want de camera's die hangen er al. Het enige wat wij hebben gedaan is slimmer gemaakt. En dat verhoogt voor de gebruiker hier de veiligheid. Als er wat aan de hand is, dan hebben ze daar echt wel voordeel aan. De hardware wordt geïnstalleerd. Die wordt gekoppeld aan de camerabeelden die niet worden opgeslagen. Maar op een zogenaamd edge device, dus een computertje, eigenlijk direct verwerkt worden en die data uit gaat spugen. En die data kunnen wij vervolgens heel makkelijk verwerken in een dashboard. Om dus visueel te maken wat er daadwerkelijk aan de hand is en wat er gebeurt. Nou, je ziet eigenlijk dat je met AI dat je data, als gegevens en beelden heel goed kunt verwerken en daar nieuwe inzichten uit kunt halen. En dat biedt allerlei mogelijkheden voor bedrijven. En Vision Platform AI is daar een heel mooi voorbeeld van. Vision Platform AI gebruikt de technologie van Supply. En Supply heeft gebruik gemaakt van de MIT-regeling. Juist met zulke regelingen zoals de MIT helpen we bedrijven om hun ideeën van idee naar praktijk te brengen. Is het spannend geweest om AI toe te passen? Dan roep ik heel hard nee, het is niet. Het is noodzakelijk. En eigenlijk is het gewoon doorzetten van de technologie die we eigenlijk al beschikbaar hebben. Ja, we hebben natuurlijk gezien dat met de komst van ChatGPT dat AI heel snel ontwikkelt en ook heel snel zijn adoptie vindt. Risico is natuurlijk dat je er niet mee aan de gang gaat. Dat is eigenlijk het grootste risico. Want doordat je er niet mee aan de gang gaat, word je duurder, minder competitief of minder efficiënt. En dat is voor de BV Nederland gewoon niet interessant. Want uiteindelijk is dat wat banen genereert. Dus ik denk dat we het juist moeten omarmen om een koploper te blijven. We zijn altijd in een technologieland geweest. Kijk naar ASML en alle andere mooie bedrijven. Dus ik denk dat we er juist volop moeten inzetten om een technologische voorsprong te houden.